Een grote internationale wielerronde, de Benelux Tour, docht de regio Noordoost-Friesland aan. De jerdere Bing Bang Tour, met vaak grote namen in het peloton, zult door de hele regio rijden. Zo'n ploegenpresentaties op de zondag. En dat is natuurlijk een geweldig publieksevenement. We kleden het aan met 23 ploegen. Die presenteren zich in bootjes in het centrum van Dokkum, in de museumhaven. Ja, en dan de finish op de maandag in Dokkum. Ja, dat is echt een boppenslag. Voor de organisatie binnen er een paar speerpunten die tegenwichtig binnen. De grootste uitdaging is altijd veiligheid. Ja, tegenwoordig, als je ziet, zie je meer dan regelmatig natuurlijk. Kijk, het zijn de beste renners ter wereld die naar Friesland komen. Ja, die moeten met een goede indruk komen en nog met een betere indruk teruggaan natuurlijk. Ja, ook de kijkers, ook de supporters, et cetera. Dus je zoekt altijd naar een veilige omgeving. En ik moet eerlijk zeggen dat Friesland toch wel een hele mooie, prachtige gebied heeft waar je een goed parcours uit kunt zetten. En veilig en ook uitdagend. Een versissing is lastig, maar de winnaar zal van goede huizen komen matten, want de wien zal een grote rol spelen in deze langere etappe. 160 kilometer, de wind kan uit alle hoeken waaien bij spreken. En afhankelijk van hoe de renners zich die dag voelen, ja, trekken we het op de kant, niet. Rijden we weg met een groepje, niet. Willen we een massasprint, niet. Maar ik denk wel dat het een harde rit wordt, ja, waarin behoorlijk tempo gereden wordt. En uiteindelijk, ja, ik denk de sterkste van die dag gaat winnen. Misschien niet de beste, maar wel de sterkste. De eerste etappe van de Benelux Tour zal in zo'n 174 landen uitgestuurd worden, toch verschillende zenders. Daar komt bij dat de persconferentie over de Tour ook wel op een geweldig moment komt als je joggen naar de eerste weken van de Tour de France. Het is natuurlijk wel mooi, hè? De schijnwerpers staan eigenlijk op het internationale wielrennen, maar ook echt op die nationale toppers. En dat maakt het natuurlijk extra leuk. En Nederland doet het net min, laten we het zo zeggen. Nee, we hebben een aantal hele goede Nederlandse renners. Ja, en dat maakt het Nederlandse wielrennen natuurlijk alleen maar interessant. En ik denk ook dat juist daardoor de aandacht op die Benelux Tour alleen maar groter wordt. En dat is juist ook mooi voor onze regio. Hè? Die regio in etalage, ja, dat gaan we extra versterken. 30 augustus zullen de fietsers starten in wielermekka's Huisterveen en staan 160 kilometer later finishen in Dokkum.